De tentoonstelling van Vorming Plus Kempen is uiteindelijk hier in Meerhout terechtgekomen. Mede dankzij het feit dat in de publicatie die daar rond de tentoonstelling ook is gemaakt, dat boek, dat er twee vrijwilligers van Meerhout, die actief zijn in speeltuin Kinderweelde hier in Meerhout, dat die ook hebben meegewerkt aan het boek. En vandaar dat de link eigenlijk vrij duidelijk was of vrij snel gemaakt was. Dat de vraag van ons was eigenlijk wederzijds, zowel vanuit het bestuur als van Vorming Plus, om de tentoonstelling toch ook hier in Meerhout op te stellen. De tentoonstelling was opgesteld in het lange brede gangpad naar de bibliotheek. En de medewerkers van de bibliotheek hebben ons toch bevestigd dat het telkens langer duurde dan normaal, eer dat de mensen gevorderd waren tot in de bibliotheek. We hebben heel wat reactie gekregen van mensen die dat tentoonstelling bezocht hebben. De meesten waren verwonderd omdat ze op die locatie zulke tentoonstelling niet verwachten. Maar anderzijds waren ze toch ook wel heel tevreden over dat ze het eigenlijk hebben kunnen meenemen terwijl ze naar de bibliotheek gingen. Dus we hebben dat twee vliegen in één slag kunnen slagen. En in die zin heeft die tentoonstelling zijn doel zeker niet gemist, denk ik. Binnen de gemeente Meerhout proberen we het vrijwilligerswerk zo maximaal mogelijk te ondersteunen. Dit omdat het heel belangrijk is dat je die vrijwilligerswerkingen blijft houden. Je zou eens moeten bedenken of je zou eens moeten proberen af te wegen wat het betekent indien van de ene dag op de andere al het vrijwilligerswerk zou stoppen en al het werk dat die vrijwilligers presteren zou je moeten gaan laten doen door betaalde krachten. Dat is onmogelijk. Vandaar dat die vrijwilligers heel belangrijk zijn. Vrijwilligers binnen ziekenzorg, vrijwilligers binnen volwassenbewegingen, binnen jeugdbewegingen, noem maar op. Vrijwilligerswerk moet je eigenlijk een beetje zien als het cement binnen die bekstenen van onze maatschappij. Dat is de binding dat het geheel stevig moet maken. Het enige wat we wel als gemeente doen om die vrijwilligers te bedanken, dat is dat we jaarlijks een vrijwilligersviering organiseren, waarin we al die vrijwilligers van al die verschillende verenigingen uitnodigen op een samenzijn, klein drankje en een hapje, dat is echt niet groot. En waar ze van de gemeente een kleine attentie krijgen, als blijk van dank voor het werk dat ze het afgelopen jaar hebben geleverd. Dus dat is eigenlijk onze bijdrage.